Hier zijn we dan bij het graf van Lambertus en Josefina van Baren. En zij zijn het die een prachtige kunstcollectie en een vermogen hebben nagelaten. Hier woonden dus de Van Barens, Ber van Baren en Josefine van Baren. Ik liep langs huis nummer 317 als ik onderweg was naar mijn vriendin, die verderop op de Oude Gracht woonde. En dan kwam ik daar Ber van Baren tegen. We maakten met hem een praatje. Hij was altijd zeer geïnteresseerd in wat voor lessen we hadden, wat we deden. Kwam ik hier langs, dan was er vaker de huishoudster met een mooie schort voor en een wit kapje op, die de brievenbus en de bel stond te poetsen. En dat heeft altijd heel veel indruk op mij gemaakt. Oh, helemaal in stijl. Zij had trouwens dat nog veel meer als hij, hè? Heel lang heb ik ook gedacht dat het een echtpaar was, hè? Ja, en ze hadden iets. Zij was natuurlijk voor een doorsnee vrouw erg groot, hè? Dus ze kwam bijna een hoofd boven iedereen uit. Hè? En dat gaf natuurlijk ook een zeker overwicht. Ja. Lambertus en Josefina groeien op rond 1900, in de tijd dat er in Utrecht nog paard en wagens en handkarren rondrijden, maar ze zien ook de eerste auto's verschijnen. Ze zijn broer en zus en komen uit een degelijk Rooms-Katholiek gezin. Vader Bernardus van Baren is timmerman, aannemer en taxateur, en door het kopen en verkopen van grote panden bouwt hij een kapitaal op. Lambertus volgt zijn vader op. Lambertus is opgeleid tot timmerman en in 1905 haalt hij zijn diploma. Hij erft verschillende huizen van zijn vader en daar kan hij van leven. Hij is taxateur en hij is makelaar en hij is ook architect. Hij profiteert er ook van dat na de Eerste Wereldoorlog er een grote groei is van de stad. Josefina van Baren is opgeleid tot docent in nuttige en fraaie handwerken voor de lagere school. Maar of ze werkelijk voor de klas heeft gestaan, daar zijn we niet achter gekomen. Ze houdt van tekenen en ze houdt van bloemschikken. En ze speelt vaak piano en soms met Lambertus, die speelt dan cello. Ook zij erfde verschillende huizen. Onder andere de twee huizen naast hun woonhuis. Die verhuurde ze, dus ze had haar eigen inkomstenbron. Ze hadden een huishoudster, mevrouw Langerschop, die woonde daarbij in. Dat was in die tijd heel gebruikelijk. Deze mensen hadden allemaal betaalde hulpen. En die waren intern. Dat waren dikwijls boerendochters. Die wisten van aanpakken. Dacht u dat mevrouw opstond om naar de theepot te gaan? Dat hebben we langzaam maar zeker moeten leren. Ze blijven hun hele leven in het ouderlijk huis wonen aan de Oude Gracht. Het is nogal een somber, donker huis. Beetje geheimzinnig. Beetje geheimzinnige sfeer. Het huis is nu heel licht. Maar toen wij in 1980 hier kwamen voor de aankoop, was het allemaal nog een beetje in de stijl zoals de familie van Baren het ooit heeft achtergelaten. Donkergroene tinten, zwaar gebloemd behang, zware donkere gordijnen. Kortom, een beetje een sombere sfeer. De Van Barens zijn zeer gelovig. Ze gaan bijna elke dag naar de Catharijnenkerk aan de Lange Nieuwstraat. De scheiding tussen katholieken en protestanten is in die tijd heel streng. En de kerk is alom tegenwoordig. De bemoeizucht van de katholieken met het algemene leven. Ze bemoeiden zich met alles. Ze keken in de keuken wat er in de pot zat. Dus je kunt begrijpen dat ook die armenzorg, dat die godsdienst gebonden was. De Van Barens zijn al van jongs af aan zeer actief voor hun kerk. Lambertus is 40 jaar lid van het kerkbestuur
En hij en zijn zus zitten in liefdadigheidsverenigingen. In dit notulenboek heeft hij 32 jaar lang notulen gemaakt. Hij was secretaris van de commissie Liefdewerk ter ondersteuning van de huren. Hij was secretaris. En dan had je eigenlijk het voor het zeggen, hoor. Voor zijn jarenlange kerkelijke werk krijgt Lambertus een pauselijke onderscheiding. Hij wordt geridderd in de orde van de heilige Gregorius de Grote. Muziek neemt een speciale plaats in zijn leven. Hij is een trouw concertbezoeker en medebestuurder van Tivoli. Destijds een park met onder andere twee grote concertzalen. Zelf speelt Lambertus cello en hij zingt in een Gregoriaans koor. Daarnaast is hij 25 jaar lang voorzitter van Koor Katholiek Utrecht, waarvoor hij uitvoeringen organiseert. Met al die activiteiten is hij bijna elke avond van huis. Josephine is meer thuis dan haar broer. Maar ook zij is heel actief en zij is zeker 20 jaar lid van de vrouwenvereniging Sint Elisabeth. De dames van de vereniging gaan vaak in tweetallen de wijk in op bezoek bij armen en zieken. Die brengen ze kleding en versterkend voedsel. Samen met haar broer bezoekt ze regelmatig concerten, toneelvoorstellingen en tentoonstellingen in Utrecht, maar ook daarbuiten. En af en toe reizen ze naar het buitenland. Zij bezochten Dresden en zij bezochten Wenen. Ja, en dat waren steden waar kunst was. Van de Van Barens zijn slechts enkele foto's bewaard gebleven en geen enkel persoonlijk document. We weten dus maar heel weinig over hun privéleven en hun beweegredenen om kunst te gaan kopen. Maar ze hebben een bijzondere collectie nagelaten met werken van onder andere Courbet, Mauve, Israëls en Van Gogh. Pas na hun dood wordt duidelijk wat zij in stilte hebben verzameld. Er is een mooie anekdote over hoe de Van Barens zijn gaan verzamelen. Op een goede dag liep de Utrechtse kunsthandelaar Willem Huik langs het huis van de Van Barens op de Oude Gracht. En die zag in het raam een prachtig boeket staan. Dat was voor hem aanleiding om aan te bellen. Om te vragen wie dat boeket zo prachtig geschikt had. Nou, dat was Josephine natuurlijk. En hij maakte een groot compliment. Hij zei, het is net zo mooi als een schilderij van Verster. In de collectie zitten veel bloemstillevens van Verster. Dus misschien schuilt er een kern van waarheid in dit verhaal. Ze verzamelden ongeveer tussen 1925 en 1960. En de collectie weerspiegelt echt de smaak in Nederland in die tijd. En ze kochten eigenlijk vooral wat ze mooi vonden. En niet volgens een vooropgezet plan. Wat de schilderkunst betreft kochten ze vooral Franse en Nederlandse kunst uit de tweede helft van de 19e eeuw en uit de eerste helft van de 20e eeuw. En wat heel opvallend is, is dat ze geen enkel naakt hebben gekocht. En dat zal wel met hun katholieke geloofsovertuiging te maken hebben. In 1956 richtten broer en zus Van Baren de Stichting Van Baren Museum op. Ze hebben besloten om hun verzameling in een museum onder te brengen en aan de gemeenschap na te laten. Waarschijnlijk in navolging van enkele andere Nederlandse verzamelaars, onder wie het echtpaar Kruller-Müller. In 1959 overlijdt Josephina en 5 jaar later sterft ook Lambertus. Ze laten niet alleen een kunstcollectie na, maar ook hun vermogen. Dat gaat naar de Van Baren Stichting, die nog steeds actief is. Het vermogen van de Van Baren Stichting komt ten goede aan doelen in de stad Utrecht. In het bijzonder op het gebied van de ouderenzorg, jeugd, gezondheidszorg, maar ook op het gebied van onderwijs, pastoraat en cultuur. En dat is wat de Van Baren zelf altijd hebben gedaan en nu na een dood wordt voortgezet. Zij hebben ontzettend veel goed gedaan aan, laten we zeggen, de katholieke verenigingen die er waren voor hulp aan de mensen, want er was in die tijd bittere armoede. In 1967 was de feestelijke opening van het Van Baren Museum in het woonhuis aan de Oude Gracht, waar alles zoveel mogelijk in stijl was gelaten. Overal hing kunst. Broer en zus hadden ieder hun eigen vertrekken. We hebben het huis naar onze eigen wensen helemaal aangepast. Maar een van de ruimtes
hebben we nog intact gelaten. En dat is de werkkamer van de heer Van Baren. Als je de kamer binnenkomt, dan lijkt het alsof de tijd heeft stilgestaan. En alsof de heer Van Baren nog zo achter zijn bureau zou kunnen zitten. Josefina's kamer was licht en modern. Zij had duidelijk een meer vooruitstrevende smaak dan haar broer. Helaas kwamen er maar weinig bezoekers naar het Van Baren Museum. En daarom is de hele collectie uiteindelijk in 1980 als langdurig bruikleen overgedragen aan het Centraal Museum. Daar vormt de collectie een zeer welkome aanvulling op de verzameling 19e en 20e eeuwse kunst.